volle horecaondernemingen hadden de laatste tijd stilstaan. Maar bij de bierbrouwerij in Dokkum hadden ze nog genoeg te doen. We gaan eigenlijk van alles bedijnen. We zien natuurlijk qua bierproductie weer wat teruggaan. Omdat onze horecaklanten als het ware voortbevallen. En nu hebben we eigenlijk weer een beetje aan het focussen om onze markt te verliezen. We zijn bezig met de brouwerij om te zetten. We zijn bezig met een nieuw concept hier. Wat doen we nog meer? Ja, bierontwikkeling. We gaan een nieuw biermerk introduceerd in de coronacrisis. Dus eigenlijk zijn we druk bezig met van alles en nog wat. De situatie is zo, dus dat is prima. Dus daar master mijn leven. En het beste was dan is gewoon aanpassen onder de situatie en daar een broek van meidje. Dus een van de dingen die we dienen hebben en waar we nou nog steeds mee bezig binnen is het ontwikkelen van ons nieuwe concept in de brouwerij. We zijn wat meer, geven we eigenlijk dan naar het borrelen in de brouwerij in plaats van het echte dineren, het eten. Dus wat wij belangrijk vinden is dat mensen hier komen, mensen komen gezellig een biertje te drinken. Maar dan was er eigenlijk een iets borrelhapje bij, een vlamkuchen of wat lekkere spiesjes erbij of zulke dingen. Dat gewoon lekker hier gezellig zitten en gezellig borrelen. Dus daar zijn we eigenlijk mee bezig. We gaan naar je kaart hebben maken. We binnen boeten en binnenontklaringen ontverhoren, zodat het gewoon wat gezelliger wordt, wat intiemer en wat informeler eigenlijk. Van wie het eigenlijk zo, maken ze de reservering. En dat wie eigenlijk vaak baseert op een rondleiding voor groepen, met daar aansluitend een bierproeverij of een hapje eten. Of mensen kwamen afzonderlijk om alleen nog te eten. Dat doen we nou ook nog steeds. Maar we doen het eigenlijk oors. Mensen hoeven je net te eten. Mensen kunnen gewoon een biertje drinken. En daar reserveren ze voor in het begin, tijdens de coronacrisis. En willen ze dan een lekker hapje erbij hebben, een borrelhapje. Dan zitten we, dat is natuurlijk ook mogelijk. Dus de beleving wordt heel oors. In de coronacrisis ben we correct start met een nieuw biermerk. Dutch IPA noemen wij dat. En dat is een biermerk die zich volledig focust op de IPA's. Dus bittere bieren met hele tropische fruittoon. Eigenlijk een moeilijk moment, maar het fijne weer omdat alle neventaken eigenlijk een beetje voortvallen, is het ook wel fijn als die volledig op iets focussen. En dat merk, Dutch IPA, hebben we nog heel mooi naar voren kunnen brengen. Ja, ik kom 1 juni lekker op ons boetenterras of binnen lekker een biertje drinken, lekker borrelje, maar wat lekkere gerechtjes erbij. En proost!